Zolang als er vriezen binnen, worden er schepen gebouwd. En dat maakt het dus tot de beste scheepsbouwers van de wereld. Tegenwoordig ben er in Friesland zo'n 100 scheepswerken. En ik had er zelf meer dan 10 in werken. En ik zal jem zien letten wat daar al je gebeurt. Dit is scheepsbouw voor beginners. Machtig! Goeiedag mensen, daar ben ik alweer. En ik ben Joert bij KM Yachtbuilders in Makkum. En ze maken hier boten van aluminium. En met die boten kist de hele wereld toe. Zoals de Noordpool of naar Dokkum. Ik ga je het opraten met Siebe Bijma. En hij is allround scheepsbouwer. Dus we doen je het even een paar compleet verschillende putjes. Goeiedag. Goedemorgen. Emiel. Siebe. Siebe jongen. Ook wel. Du bent hier de meewerkend voorman gegeven. Ja, dat klopt, ja. Oh, nou, ik ga in de regel heb ik een hekel aan een voorman, maar doe werkers wel mee, dus dat scheelt. Nou, kom maar mooi Emiel. Dit is de timmerwerkplaats. Wauw. Hier geven we even een mooi lissie maatje. Een groen lissie voor een bed. Een bed eronder, zodat het matras, als de boot onder een helling loopt, het matras niet voortschoot. Oh ja, en dat zelf dus ik niet. Nee, dat is net heel onbelangrijk, Nee. lijkt het mee. Dit is de maal Ja, en dit is de bocht die we hebben. juist. En de Sagroene hoek, dat liem je hem op, mannen. Ja. Dat Al je, kist net uit in je stik zagen. dat kan wel. Ja, Alleen dat dan- zou ik maar. Ja, natuurlijk. Dat kan zeker. Alleen nog dan heeft de sterkte net, die is eigenlijk hebborst. Als dit een stam is en de helft zo, die bedrongen eruit. En dit is de trieën. Dan heeft hier en daar een brekpunt. Die brekt heel gauw af. Juist. Wat wij gaan doen, is wij maken al die laagjes. En die plakken wij op elkaar. Van plaatjes hout. Ja. Vijf koffie voor de houtzagerij. Dit is mij de haan net om te drukken, denk ik. Maar ik eens muziek. Nou, probeer het maar eens. Net een doen. Nee hè? Hoppakee. Dit is de langzame houding. Hoe volle maar erop? Nou, begin maar eens hier. Nou, dit is wat de bot. Oh. Maar nog iets maar. Hè. Ja, dat gaat hartstikke. Nou, dit is nog mooi, dit is mooi. Ja, dit is best genoeg, nog maar zo neer. Beetje meer, is zo misschien niet eens verkeerd wezen. Oh, schön. Wat praten over heel oors. Oh, doe maar lekker smaken, hoor. Nou, Ja, hè? dus kom maar in een put. In de poeder maar, dat denk ik. Waar is het nou voor? Waarom had het vacuüm? Nou, sure, wij kennen dit net met de handboeren. Maar had die poeder zo volle kracht omdat er dat houtboeltje kan? Ja. Want ik had het met volle gewicht opzetten. Ja, en dan Er zit niet in muziek in. nou, maar direct naar zijn Oh, machine. ik ben heel nieuwsgierig. Dus nou ja, dan Ik zetten we leer hem er op. niks van. Want er zo staan ze Dat zien die dat... poeder, dat die poeder sterker nou is. Ja, Sterke zie poeder. je, maar zie je. Dat is de kracht van vacuüm, hè. Ja. Allemachtig. Ja, en het laatste stikje door wij maar de tang. Zo, ik draai toch hard aan leeg. Vol sneller. Nee. Jongen, En nou, we wait. van me gewoon. Oh, nee. Ja. Maar we eens een potje bier had, denk ik. Dan net. Oké. Sorry, dat kinderrecht. Dat kan net Dat allemaal beloof ik leuk niet. Als het allemaal nummerke voor is, jongens, dan heb ik een potje bier voor die. Oh ja. Zullen we dat al praten? Nee, ik vind het best, joh. Daar is ja, doen we dat. Nou, dit is het win. Juist. Dit is dus bochtje nou. Ja. En hij is stevig. Nou, ik zou niet zeggen, je kist mijn auto heen rijden. Kijk erop staan. Jawel. Mr. Miyagi. Wat zei ze van? Volgende putje? Ja, volgende punt. Bij is genoeg, joh.
Allemaal jongen. Zo, Dit tutsie buiten. Wij zullen even een bootje kranen. een boordje kranen. Ja, dat bootje wat er in kraan Oh, die gaat moet, looien. moet uit het Die water moet uit het water rijden. Ah, nou ja, dat is maar wel een beetje voorzichtig wijzen, denk ik. Want dit boordje ligt me net om de nacht, hoor. Nee, hier lijkt al een per euro, zeg maar. Ja, hè? Als het goed is, kunnen we hem krek pakken. We hebben nog net jeder heesten met deze kraan. Oké, maar Dus, deze kraan die kan hem wel tillen? Of het zit erom? Of, Hij moet hem tillen kennen, ja. Oh, En qua breedte moet het ik krek kennen. oh oké. Dat is heel gasje en hij rolt het uit. Oh, En we oké. willen eigenlijk, willen we mooi, even, wat zit die takel, die tweede takel, Ja? willen we eigenlijk krek voorbij het touw. Zodat we hem daarna achter in jekje kennen. Oh, oké, dat touw waar mij er al De wel... land vast, zeg maar, daar maar we onder terug. De En land dan vast. in jekje in de achterste takels. Daarmee zit hij aan het land vast. Juist. Mooi. Het wordt, zei het al, wat het is. Mooi. Ja, dat is me in de gaten. Ja, Scherp, jongen. ja net. Krijg eens een stopwatch. Oké, nou, We binnen. dit is hem. Nou, ja, Oké, ik mag heel gas. Wat een apart lood, joh. Klinkt als die vriendin dan, hè? Ben je er? Ja, hebben we goed. Vrij, ja? Zal ik even zo in hangen? Oké. Ja, best genoeg. Zo. Zal ik die even hoe die schouder in Ja, de beste zwippen? baan, het, jong. Alsjeblieft. Oh. Krijg misverkiezing. Miskeesbouw. Oh, wacht even. Wat doe je nou, joh? Ik doe dat ding erin. Ja, wat zei ik nou? Was hem onder de longen vast. Ach. Terug hangen. En dan ring je, Dat nou. is ik zo. Ja, oké. Ik doe het voor het eerst, Joert, hè? Ja, dat doe Ja. je. Ja, best Ben je genoeg. ook zo tevreden? Ja, ja. Zo, de haan. Zijn we er klaar voor? Yes! Ja? Nou, daar gaat hij dan. Je wist dat, hè? Het is krekkies. Dan krijg ik het nog wat, hé. Het zou nog wel eens wat wijzen om een, zeg maar, een knopje dat ze gewoon nog onzest. Als ze net de hele tijd in moesten drukken. Dat hier dan krijg je wat wijs. Dat is een lietse tip dat jou ook je man en mij. Laten we eerlijk wijzen. Even een schakelwerken, ja? Ja? Die is gewoon zo omzest. Ja. En dan je erin. Ja. Dan is net de hele tijd tonnen erop te gaan. Nee, dat klopt. Nee, daar is die voor. Het is die van schakelen. Oh, die andere gewoon? Ja, dat was dan dat had ik niks aan. Oh, wat denk je? Emiel en drie de kinderen. Ja? Ja? Oh, wat een zakje. Hoppa. Hartstikke mooi. Klaar is het. Mooi man. Van me hoor. Een boord moet vanzelfs ook isoleren worden. En dat gebeurt met pur. Maar dat is een raakwoord vanzelfs. Vandaar dat we een beschermend pak om moeten. Je mag net in afschieten in dit pak, want dan haast hem gelijk door de neus heen. Ik zoek het voor diezelfde, hè, man. Nee. Oh, mij mooi wel. Maar dan krijg je nou wat, jongen, dan roept dat niet meer. Oh, mooi. Scheelt dat weg. Kun je die 2 man nemen? Even kijken dat ik dat huffen kan. Oh, Zilstra. Wout, kom maar Wout. Wat bloost, joh? Ah ja. Weer rattige voorman uit de driel. Dat is echt een voormannetje, hè?
Verder hier het purren maar weinig om me hakken. En de tijd is haast op, dus we bereiden je er gauw een eind op. Nou, dat is de laatste eindje, denk ik. Ja, dit is het. Nou. Emiel, jongen, bedankt. Zie je, jongen, doe ik bedankt. Hoe hak ik het ding? Ja, daar heeft het hartstikke best in. Kom maar gauw. Dat dacht ik ermee, jongen. Hartstikke bedankt en succes met alles, hè? Yo, doei. Yo, hoi. Hoi. Leger maken, hippe man. Maar ik loop er geen flikker van. Jaapie, Jaapie, commando. Sjur nieuwe weken weer naar Escapesbouw voor beginners. Jaapie, commando. En sjur op omroepfriesland.nl voor meer afleveringen.